Het kolven met een K komt terug naar Friesland. Binnenkort wordt een echte kolfbaan aangelegd in het honk in Exmorra. Kolven is een sport die tot zo'n 200 jaar geleden massaal werd beoefend in Nederland, zowel binnen als buiten. Het wordt nu nog gespeeld in Utrecht en de Kop van Noord-Holland. In Friesland is uiteraard ook volop gekolfd in het verleden. Bij de oprichting van de Koninklijke Nederlandse Kolfbond in 1885 was de club uit Bolsward een van de eerste die zich aansloot. Zover ons bekend wordt het spel nu niet meer in Friesland gespeeld. De Kolfbond en het honk in Exmorra willen proberen de traditionele sport weer terug te brengen in onze provincie. De Kolfbond stelt de baan en het materiaal beschikbaar en het honk de zaal. Door middel van demonstraties en lessen willen ze ook de Friese weer enthousiast krijgen voor het kolven met als uiteindelijke doel een echte Friese kolfvereniging.